Het TVK werd mede mogelijk gemaakt door de volgende participanten. En de carnavalspartners van TV Limburg zien Highlight International, Jarden Goldstein Uitvaartzorg, We Helpen, Van der Biezen Travel en Tetru Carnavals- en Feestartikelen. Ja, welkom terug bij de finale van TVK 2016. En dit is nu natuurlijk het allerspannendste gedeelte. Want nu wordt bekendgemaakt wie uiteindelijk de grote winnaar wordt van dit jaar. Maar de finalisten hebben natuurlijk alles gegeven. En daarvoor roepen we ze nog even allemaal op de bühne. Morgen een heel groot applaus voor alle finalisten van 2016. Ze hebben nog energie genoeg, de jeugd. Hè? Nou, alle finalisten staan hier en ik zie allemaal nog ontzettende blij gezichtjes. Maar volgens mij zie ik die spanning ook wel een beetje terugkomen in die snuitjes. Maar ja, ik kan euch natuurlijk niks vertellen zonder de jury. En daarvoor wil ik een heel groot applaus voor de voorzitter van vandaag, Jo Deuzings. Ja, joh. Ze vinden het natuurlijk ontzettend chic dat ze op de bühne komt. Maar ze vinden het ook een beetje akelig allemaal. Wat is het? Ik zeg, ze vinden het ook allemaal een beetje akelig. Want nu komt het erop aan. En nu is mijn mam suprem. Ja, ik vind het ook akelig, want we willen zo graag met de jury iedereen laten winnen. Ja, ik vertel altijd hetzelfde, vooral dat weet ik. Maar dat is echt zo. Vergunnen het iedereen zo, maar dat gaat niet. Iedereen die kreeg. Dus wat niet 1, 2 of 3 is, is 4 geworden. En dadelijk gewoon bekend maken wat 3, 2 en 1 is. En dat is de wedstrijd. Dat is inherent aan. Maar dat is het chique van het TVK. Dat is ook wat ze achter de suzen. Het samenhorigheidsgevoel, wie was helemaal hoe dus daar gingen met ons allen. Dat is wie het TVK bedoeld is, toch? Ja, ik vind het wel. En ik vind ook dat het niveau, want ik mag al een paar jaar meedoen, dat het niveau elk jaar gewoon beter is. Ik vind de performance, wat de mensen op de bühne doen, vind ik echt geweldig. De teksten die zijn elk jaar beter, de muziek wordt elk jaar beter. En wat al goed wordt en goed is gebleven, dat is de presentatrice Patty van der Weert. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. Hé, maar wordt je het allemaal eens over de winnaar of de top 3 van de juryleden? Ja en nee. Kijk, daar hebben ze natuurlijk één zit in de kandidaat op 1 en de andere heeft op 2 of op 3 staan. En uiteindelijk bepaalt dat dan de uitslag het gemiddelde. Maar in grote lijn kan ik zeggen, dat werd helemaal eens worden. En daarom stond ik hier ook met die gerust hart even. Nou, goed zo. Maar veel mogen zo meteen de spanning een beetje opdrijven en veel mogen het gewoon vertellen. Maar we hebben ook een heel bijzonder persoon die het mag gewoon uitreiken. En daarvoor gaan we hem even de bier op en mag ik een heel groot applaus voor gedebuteerde Teunissen. Oh. Dag meneer Teunissen. Ja, en Geer komt uit Venrooy. Geer weet wel wat feest is, hè? Wij hebben feest, ja. Gisteren was het al een fantastisch feest in Venray met de LVK en vandaag hebben we weer feest. Met dit geweldige evenement. Ik zou bijna vragen van, zijn er favorieten van u aanwezig hier op de bühne? Ja, uiteraard. Als Venraynaar heb ik 3 favorieten. De vierders, Roze Wieneke en Siamore. En de overige 12 finalisten, meneer Teunissen. Allemaal fantastische liedjes. Ik kan me voorstellen dat de jury ontzettend moeilijk heeft gehad. Maar ik vond het allemaal fantastische liedjes. Wat vond je van het evenement zelf? Had je dit verwacht? Word je überhaupt wel eens op het TVK geweest? Nee, op dit ben ik nog nooit geweest. Nee. Ik hoorde dat het voor de 7e keer was. En het is, je ziet wel wat voor een geweldig feest voor de tieners
van alle vastenavondvierders in Limburg is. Het is geweldig. Fantastisch. Maar vanaf nu gaat je natuurlijk een groot cruise zetten op de datum van volgend jaar. Zodat je er weer bij aanwezig kunt zijn, hè? Ja, volgend jaar dan staat het weer hoog op de agenda. Ik ben benieuwd bij de meeste kriebeltjes in de boek, hè? Maar ik geloof dat Jo dat ook een beetje heeft. Want nu gaat het dus gebeuren. Zit hier er ook klaar voor de top 3 te werken? Finalisten zit hier er klaar voor. Maar ondanks alles heb je het chic gehad. Goed zo, dat is het allerbelangrijkste. Maar er is natuurlijk een plaatsje vrijgemaakt bij iedereen thuis. En we gaan naar de derde plaats. Weet je dat, ik vind dit zo serieus dat ik dan even mijn bril opzet, dat ik vooral geen fout maak. Dames en heren, wat ik hier ga voorlezen, nogmaals, het is niet alleen voor mij. Ik vertegenwoordig hier een jury. En dat zijn 9 man vanavond. En die kosten zien maar niet allemaal op de bühne. Maar ik zou toch graag een applaus hebben voor de jury van vanavond. Dankjewel. Dat hebben ze ook dubbel en dik verdiend. Maar nu, we gaan niet meteen gaan zeggen. Een beetje... maak het maar spannend. Nummer 3. Ja, nummer 3. Ja, ik kan het heel spannend maken. En ja, wat moet ik zeggen? Wat met... Duo, solo. Allebei. Dat ken je niet. Dat ken nog niet. Het is gewoon springlevend. Ja, het is een geluk. Dwayne Holbach en Femke Valdera. En Dwayne heeft natuurlijk het nummer geschreven, hè? Derde plaats. Wat is uw eerste reactie? Kikken! Femke? Super vet! Ja, dat is toch geweldig. En ik heb hem van tevoren gesproken, hè. Ik heb alle finalisten gesproken. Maar hier zit, oh, het jeukt me toch zo. Ik wil zo ontzettend graag bij de top 3. En het is een geluk. Goed zo, gefeliciteerd. Nummer 2. Ja, Patty verzoeken ook boete dat het een mooi liedje moet zijn. Goede tekst, goede muziek. Ook nog een hoog tienergehalte, want het is en blijft een tiener vastelavondliedjesconcours. En zo is op de tweede plaats geëindigd. Duo, solo, dat is me te snel. Het houdt te maken met liken. Ik like dich. Samenspraak. Woe! Pet en donder. Dit zijn de nummer 2 van de TVK 2016. En like hier dit of like hier dit niet? Ze liken het. Om samen Spaß te maken. Dan zing ik een lekker jong. Die op mijn smoelboek stond. Ik zal dan eens net in de la-la-like raken. Maar is er dan niet Samenspas, ik like dich. Gefeliciteerd, dames. Volgens mij stonden ze helemaal te razelen, of niet soms? Ja, super gaaf. Super gaaf. En wat zei mevrouw Hoedput? Ja, super gaaf. Echt wauw. Gelukkig. En ze hebben het ook verdiend, hè? En dan kijk ik nog eens even in mijn geer. Wie gaat het? Het zijn echte helden, hè? Ze zeggen allemaal, joh, gaat wel goed. Ondertussen. Ja, dit is het moment. Dit is het moment, inderdaad. En u wilt weten of een solist is, of een duo, of een trio, of een kwartet. Wat wilt ze weten? Zeg het maar. Is het een...
Is het Noord, Midden, Zuid? Is het Noord, Midden, Zuid? Nee, dat vroeg ik niet. Die vroeg is, Oh, sorry. is het een duo of een trio? Het is een duo. En we moeten nu een beetje de versnelling erop zetten, want die moeten dadelijk weg, want die hebben geen tijd. En dat is dus Luc en Eve. Grubben vast, Luc en Eve met Genetiet. Zij zijn de grote winnaars van het TVK 2016. Vertel eens uw eerste reactie. Ja, wauw. Helemaal geweldig. Echt. Sprakeloos, want het gebeurt niet snel bij dich, hè, Luc. En bij dich dan? Ja, super! Niet blijven! Hey, eerst 4 abonnementen aansluiten en nog een tijd. Het gaat ontzettend goed met Grubben vast. Morgen even een heel groot applaus. En daar is de ganse grote beker. Ja, en waar gaat hij nu staan? Waar gaat hij staan? Bij de dame, bij de heer? We wisten er wel aan. Je wisselt hem af. Ja, jongens, er zit champagne in. Ik weet niet of je wilt. Maar je mag, als je wilt, schuddelen en... Of zit je er heel bescheiden en houd je het even zo? Nee, dat doen we gewoon, toch? Nou, dan is dit het moment om er even open te maken. Jongens, we moeten... Doe het maar. Alcoholvrije, dames en heren. En dan in de tussentijd, want we gaan zo meteen ook het winnende nummer beluisteren, wil ik u namens de TVK-organisatie, namens de vrijwilligers, namens TV Limburg, namens mezelf alvast een ontzettende chique vastelovend wensen. En een chique vastelovend van 2016. En dit zijn dan echt de grote winnaars. Chic. Jongens, zet de beker aan de kant of houd hem in de hand. Ik weet niet wat je wilt, maar we gaan nu wel naar uw nummer luisteren. Kent je er nog aan? Goed. Geen tijd. Hier zijn ze terug. Luc en Eve uit Grubben vast. Kom op! Is het nog lang niet nu? En zit de klok van wal? Alleen maar de nu. Wat is dan het geval? Minuut, seconde, oh. Het is serieus te kwaad. De vaste morgens klopt dit door en het melkjes groeit met zand. Wat doe ik nu? Ik zit in een spagaat. Is het nou vroeg of is het toch te laat? En wie heb ik geen tijd te voorlezen? Want joh, ik kom me hier op die. Gewoon ik ga toe de straat. Nee, wie heb ik geen tijd te voorlezen. Want joh, ik heb nu geen tijd, dus kom er nog nooit te laat. Ik moet nu echt naar huis, zeg ik dank je hockey. Door of voor als de moes, dat is er nooit meer. Kom ik dan in mijn sport en wil weer roze haar. Mijn beste kamerop kan gaan weg tot tegenaan. Wat doe ik nu? Ik zit in een spagaat. Is het nou vroeg of is het toch te laat? Nee, wie heb ik geen tijd te voorlezen. Want joh, ik kom me hier op die, gewoon ik ga toe de straat.
Het TVK werd mede mogelijk gemaakt door de volgende participanten. En de carnavalspartners van TV Limburg zijn Tattoo Expo Maastricht, Euro Indoor Karting en Bowling Zwalmen, AV Point Europe, EBM Security en Carnavalswiertz.